als eerbetoon aan de overleden Surinaams-Nederlands presentator en politicus Roy Risti is gisteren in Nederland het Brassaplein geopend. Dit plein is vernoemd naar Risti omdat hij bekend staat als de Brassaman. De bewoners van Amsterdam-Zuidoost hebben van de vele opties de naam van Roy Risti gekozen voor dit plein. Ze vinden dat Risti dit eerbetoon verdient omdat hij als politicus de Surinaamse gemeenschap in de Bijlmer vertegenwoordigde en hij 8 jaren raadslid was in Zuidoost. Het park is 3 kilometer lang, 65 meter breed en beslaat een oppervlakte van 190.000 vierkante meter. Het bevat 1500 bomen, grasvelden, eetbare en bloeiende planten. Dankzij die samenstelling is het park het hele jaar groen en staat er bijna altijd iets in bloei. Het is de bedoeling dat het park een begrip wordt in Amsterdam. Daarom zal er een stadstuin, een natuurspeeltuin en toestellen voor urban sports komen te staan. Ook komt er een plek voor horeca en zal er gewerkt worden aan een programma voor kunst en cultuur. De naam van het park dat verweven is in een kunstwerk van street art Frankie is donderdag onthuld. Wethouder Jacob Wedemeyer zegt dat met het Brassapark Zuidoost een prachtige plek kreeg met een warme naam die voor veel mensen mooie en emotionele herinneringen oproept. Roy Risti overleed op 3 december 2021 op 68-jarige leeftijd.